als je het niet naar je zin hebt gehad, dan ga je niet terug. Huh? Boer 1200 oud-leerlingen en werknemers dienen dat wel bij de reunie van het Lauwerscollege. Ter ere van het 50-jarige bestaan van de school waar het er flink uitpakt. We hadden verschillende lokaal met al je verschillende beeldmateriaal. We gaan doneren, dus China Garden, de Chinezen hier had het verzorgen voor ons. Ontmoeten met elkaar, lessen van vroeger, lessen van Tilburg, fotoboef, zo gek net betekenen. We hadden al die activiteiten te doen hier. Een bijzondere gast wie Andreas Bos, die in de begintijd van het Lauwerscollege Santje hier rector west had. Hij had eigenlijk de namen van de scholen betocht. Omdat die naam aangeeft dat het uit Friesland komt en naar Groningen uiteindelijk. Maar dat het samen gaat. Het niet botsen Friese en Groningers, maar het samen gaan, nou dat vind je in Waterteug. Ik vind leuke squallen en heel veel regionaal. Dat is wat ik heel herinner. Al die Dwarpen en uit Greens en uit Friesland. Ja. Ja, we hebben Greenslanders en Friesen in de klas. Dus het weer van alles wat een beetje met elkaar mengde. En het matchte gewoon. En we vinden het echt altijd super gezellig. En het leuke is dat ik weer romsjes op deze reunie. Nou, wij vonden elkaar eigenlijk letterlijk weer in de gong. En we hebben eigenlijk nou bij de herinnering aan de les, wij zitten vaak naast elkaar. Ja. En kletsten heel volle. Ja. Dus kreeg ik verwonderen waarom we nooit uit elkaar hellen binnen. Maar dat kan waarschijnlijk omdat we heel serieus werden. Maar in de lessen, we hellen wel goede cijfers. Dus misschien dat we daar toch wat meer coulance kregen van de leraren. Maar ik bijvoorbeeld de zitkoelen hier, dat wie ik voortdaags een blik van herkenning. Oh, hier zitten we altijd. Oh, wat leuk. En ja, het is gewoon heel leuk om dat weer een keer weer om te zien. Dat weet denk ik vooral de vrienden die we hier maken gaan. Ik ben hier nou ook met 2 vrienden van mij. We hebben toen in de klas zitten. En dat ben nog steeds vrienden. We komen nog steeds op die feestjes en weet ik volle. En dat herinner ik me eigenlijk het meeste. En dat is het leukste. De lessen die we gewoon hadden, daar weet ik eerlijk gezegd net heel veel meer van. Eén ding oorheerske. Het wie vooral heel gezellig. Er wordt gezellig gepraat met elkaar en opgewekte gezichten. Nou, dat is belangrijk.